Tweede Kamer binnenstapte en ik kreeg de portefeuille Koninkrijksrelaties toebedeeld. Toen dacht ik, wat moet ik hier in godsnaam mee? Ik weet hier helemaal niets van. En ik ging mensen om me heen vragen en eigenlijk wist niemand er wat van. En er werd tegen mij gezegd, nou lees de handelingen maar terug van je voorganger, dan weet je wat het beleid van de PVV is. En die man die was in 4 jaar tijd was hij naar 4 vergaderingen geweest en voor de rest had hij er niet zoveel aan gedaan. Dus uiteindelijk heb ik maar een beetje mijn eigen beleid gemaakt over de eilanden en dat samen afgesteld met de staatssecretaris die wij toen kregen. En hebben we een beleid gemaakt en ja, maar de grootste moeras is gewoon de onwetendheid van alle Nederlanders. Ik bedoel, als je aan alle Kamerleden gaat vragen van wat is het statuut, dan weet de meerderheid niet weet niet eens dat het bestaat. Terwijl toen ze de eed afgelegd hebben, wel gezworen hebben op een statuut. Dus ik denk, ik moet dat statuut wat bekender maken. Er werd door aangespoord door de voormalige gouverneur van Curaçao. Ik was daar op bezoek en toen vroeg ik ook aan haar. Zij was euforisch over het statuut en over het 70-jarig bestaan. En toen vroeg ik aan haar, wat vindt u er nou van dat ze in Nederland bijna niks afweten van het statuut? Toen zei ze tegen mij, aan u de schone taak om dat te verbeteren. Dus vandaar dat die website Ons Koninkrijk ook aan haar heb opgedragen. In de hoop daaraan bij te dragen. En ja, die site is nu een maand in de lucht. En een makkelijke naam, onskoninkrijk.nl. En ik heb binnen nu en dus een maand heb ik meer dan 3.500 unieke bezoekers gehad. Dus dat zijn toch 3.500 mensen die iets meer weten over het Koninkrijk als ervoor, hoop ik. Dus, vind je het gek als ik zeg van dat het een beetje bijzonder is voor een PVV? Ja. waarom is het ons Koninkrijk of niet? Ja.